Het bouwen van huizen gaat te traag. Gemeenten en bouwbedrijven ondervinden veel hinder van alle bureaucratie. Op een gegeven moment word je een beetje moe, omdat de procedures zo lang zijn. En zegt ook een ontwikkelaar, ja, ik neem het risico niet meer om die ontwikkeling aan te gaan. Een nieuwe woningbouwwet moet daar verandering in brengen. En verder in het Zeeuwse nieuws. Minister wil school echt niet open houden. En hotel bijna klaar voor asielzoekers. Goedenavond. Kortere beroepsprocedures en eenvoudigere regelgeving. Een nieuwe woningbouwwet zou de trage bouw van huizen vlot moeten trekken. En alle 13 Zeeuwse gemeenten zijn daar maar wat blij mee. Minister Hugo de Jonge heeft begin maart een wetsvoorstel naar de Tweede Kamer gestuurd. Dat moet de bouw van woningen versnellen. De gemeente Schouwen-Duiveland ziet die nieuwe wet wel zitten. Een voordeel van deze nieuwe wet is dat de juridische procedure aanmerkelijk verkort wordt. Bij woningaantallen boven de 12 woningen gaan bezwaarmakers nu direct doorverwezen worden naar de Raad van State. Dat kan een voordeel opleveren in de planning van ongeveer een jaar. Ook de gemeente Hulst is blij met de plannen van Den Haag. Want alle ambtenarij en regeltjes die nu in Nederland gelden, vertragen de bouw van huizen. En op een gegeven moment word je een beetje moe, omdat de procedures zo lang zijn. En zegt ook een ontwikkelaar, ja, ik neem het risico niet meer om die ontwikkeling aan te gaan. Want uiteindelijk kan ik nooit meer een budgetair neutrale business case realiseren. Als de wet wordt aangenomen, moeten gemeentes voldoende woningen bouwen voor lagere inkomens. Voor Hulst zou dat 10% meer sociale woningbouw betekenen. Het is wel goed dat het nu gebeurt, want dat betekent ook voor een ontwikkelaar dat hij richting dat betaalbare segment moet, wil hij snel een plan tot ontwikkeling brengen. Dus die worden ook wel getriggerd met die wetgeving. Voor Schouwen-Duiveland gaat het wetsvoorstel nog niet ver genoeg. De wethouder zou voor woningbouw op sommige plekken graag de strenge stikstofregels buiten werking willen stellen. Met een crisiswet. Die zou moeten regelen dat je dan in die gebieden waar het ook heel hard nodig is, maar waar je echt met hele strikte stikstofmaatregelen te maken krijgt, dat haalt enorm de snelheid uit de planontwikkeling. En daar zitten wij op Schouwen-Duiveland ook echt op te wachten. De wet regelt dat het Rijk een gemeente kan verplichten woningen te bouwen als die dat nalaat. Maar daar zijn ze op Schouwen-Duiveland en ook in Hulst niet bang voor. Ik denk dat dat in Hulst niet aan de orde zal zijn. We hebben heel veel locaties, ook met onherroepelijke bestemmingsplannen. In Hulst zal dat zeker niet het geval zijn. Het wetsvoorstel van de Jonge ligt nu nog bij de Tweede Kamer. Er moet nog over worden gestemd. De nieuwe wet is er nog niet, maar gelukkig wordt er toch nog mondjesmaat gebouwd in Zeeland. Verslaggever Marcel de Kranen staat in zo'n wijk in aanbouw, Aria, in Goes. Marcel, we hoorden 2 Zeeuwse wethouders, die zijn allebei positief. Hoe zit het met de rest? Nou, we hebben ze allemaal gemaild en de reactie van de Zeeuwse gemeente kun je het best samenvatten als gematigd positief. Kijk, Zeeland heeft zich gecommitteerd aan de bouw van 16.500 nieuwe woningen. En deze wet is een middel om dat te versnellen. Aan de andere kant verwachten de Zeeuwse gemeenten geen wonderen van die nieuwe wet. Ze zeggen, kijk, prijzen van bouwmaterialen spelen ook mee en de beschikbaarheid van personeel. Ja, nou gaat het om een wetsvoorstel van een demissionaire minister en ook nog eens eentje van het CDA, Hugo de Jonge. En zijn partij doet nu ook niet mee aan de kabinetsformatie. Gaat deze wet het halen, denk je? Nou, de woningnood is hoog, daar is iedereen het over eens. En het hele neoliberale idee van de woningmarkt regelt zichzelf wel, daar gelooft eigenlijk bijna niemand meer in. Dit wetsvoorstel wordt behandeld voor de zomer en de verwachting is wel dat de Tweede Kamer die gaat aannemen. Marcel de Kranen in Goes, dankjewel. De kans dat de Isaac Beekman Academie in Capelle toch open kan blijven lijkt na vandaag definitief van tafel. Ondanks de motie van de BBB in de Tweede Kamer. Het feit dat het voor elk kind verschrikkelijk is als de school sluit, is het voor deze kinderen extra wrang. Want de kans is groot dat zij niet zullen aarden op een reguliere middelbare school. Op de Isaac Beekman wordt persoonlijk voortgezet onderwijs gegeven. Maar de kwaliteit van het onderwijs is onvoldoende en het aantal leerlingen te laag. Ik vind het onverantwoord om een school open te houden die structureel te weinig leerlingen heeft en waarbij de kwaliteit van het onderwijs tekortschiet. We hebben daarover in het debat uitgebreid gewisseld. En daarom kom ik niet terug op mijn besluit en ontraad ik deze motie ten stelligste.
En zelfs als een meerderheid van de Kamer de minister toch zou vragen om de school open te houden, is het antwoord: Ik ga de motie niet uitvoeren. Meneer, heeft u al belastingaangifte gedaan? Nee, nog niet. Nog niet. Daarvoor ben ik hier naar Middelburg gekomen. Er stond in de krant dat hier een bus was van de Belastingdienst. Dus dan ga ik er even naartoe om te kijken of ze me even verder kunnen helpen. Veel leuke konden ze het op de markt in Middelburg vandaag niet maken, wel makkelijker. Iedereen was welkom met vragen over hun belastingaangifte. Dit is echt een plek waar we mensen, waar kan een antwoord geven op hun vragen. En als het toch iets ingewikkelder is, waar meer tijd voor genomen is, dan verwijzen we ze door naar een plek waar ze daarvoor terecht kunnen. En het invullen kan natuurlijk ook zomaar geld opleveren. Doe je geen aangifte, dan heb je ook geen teruggave. En dat is dan weer zonde, want dat is het nadeel van de mens zelf. Aangifte doen kan nog tot 1 mei. Hotel Van der Valk in Goes is zo goed als klaar voor de asielzoekers die daar maandag hun intrek nemen. De opvang komt in de plaats van de noodopvang in de Zeelandhallen. Die moet dicht. Door de deur hier achter mij kwamen normaal gesproken de hotelgasten binnen. Maar vanaf aanstaande maandag is het de voordeur van 450 asielzoekers. En voor de nieuwe bewoners ziet dat er zo uit. Nou, we zijn hier bij een hotelkamer, een omgebouwde bewonerskamer. Kom binnen. Je ziet hier 4 COA-bedden in plaats van een 2-persoonsbed. Ze hebben hier 3 COA-kasten en een Van der Valkkast, een koelkast en een balkon. Luxe kan je het niet noemen, maar ten opzichte van de Zeelandhallen, waar zelfs geprotesteerd werd vanwege de leefomstandigheden, is het wel een verbetering. Ja, daar gaan we natuurlijk ontzettend op vooruit. Zoals je misschien hebt gezien in de Zeelandhallen is het sober. Het is echt noodopvang. En hier zijn we ook een noodopvang, alleen dan een schonere noodopvang. Met meer voorzieningen, meer faciliteiten. Dit wordt een recreatiezaal, potje tafel, voetbal, tafel, biljart. Hier komen leslokaal en hiernaast eigenlijk ook voor het Nederlandse les. De komende dagen worden de laatste puntjes op de i gezet om de nieuwe bewoners te kunnen verwelkomen. Het hotel blijft de komende 5 jaar beschikbaar voor de opvang van asielzoekers. Ze zijn nog geen 50 jaar, maar weten allebei al dat ze niet meer lang te leven hebben. De zussen Josien en Wies uit Zierikzee. Ze hebben allebei de dodelijke spierziekte ALS, waarbij je spieren 1 voor 1 uitvallen. Mijn stem ging achteruit. Ik ging langzamer praten. En dat viel mensen ook wel op. Vooral tijdens het sporten, dat ik gewoon steeds minder kracht kreeg. En ik deed ook pilates en ik kon op een gegeven moment niet meer op de grond liggen, omdat ik geen adem meer kon halen op de grond. Afgelopen oktober, 2 weken na elkaar, krijgen de zussen de diagnose. Een erfelijke variant van de spierziekte ALS. Het nieuws hakt erin, maar geeft ook duidelijkheid. Het is natuurlijk niet leuk om te horen dat je ALS hebt. Alle klachten bij elkaar hebben en niet weten wat je mankeert is nog veel erger. Moeder Els helpt haar dochters zoveel mogelijk. Met zorgtaken zoals ritjes naar het ziekenhuis of door op te passen op de kleinkinderen. Hoewel ze er nuchter onder blijft, doet het haar veel haar dochters zo ziek te zien. Ja, ik vind het heel erg. Ik heb gelijk in het begin gezegd van geef het maar aan mij. Maar ja, ik ben 76, dus ik heb alles wel een beetje gezien en meegemaakt. Dus voor mij zou het niet zo erg zijn. Maar als je halverwege de 40 bent, dan heb je nog hele andere dingen. Maar hoe ziek de zussen ook zijn, ze vinden wel steun bij elkaar. Een heel praktisch voorbeeld. Haar medicijnen zijn op en ik heb nog medicijnen liggen. Dus dan kunnen we van elkaar lenen. En emotioneel gezien misschien ook wel. Ja, zeker. Zeker. En je voelt je gewoon gesteund door je zus. De zussen weten dat ze niet lang meer te leven hebben. Want de medicijn tegen ALS is er nog niet. In de resterende tijd hopen ze er nog alles uit te halen. Ik had sowieso tegen mijn man gezegd, toen ik net de diagnose had, van ik ga de wereld niet verlaten zonder dat ik ooit in Amerika ben geweest. En toen zijn we met oud en nieuw naar New York gevlogen. Dus dat heeft hij gelijk gerealiseerd. En we gaan nog 3 weken naar Curaçao binnenkort.
ben in september 25 jaar getrouwd. En dan gaan we op vakantie. Dan heeft mijn man een maand vrij. Dus dan gaan we weg. En dan geven we nog een feest. Want ja, misschien is het wel mijn laatste. Dat weet je niet. De zoons van Wies zamelen op zaterdag 13 april geld in met een basketbal-evenement. Ze gaan dan samen met hun team van basketbalvereniging Mevo 80 12 uur lang spelen. Het opgehaalde geld gaat dan allemaal naar de stichting ALS Nederland. Er was een lange tijd bewolking, maar vanmiddag werd het toch nog volop zonnig in Zeeland. Morgen begint dan weer met bewolking en dan ook met regen. De middag en de avond geven vervolgens wel opklaringen, maar misschien kan er dan ook nog een lokale bui vallen. Online vind je nu bij ons een opmerkelijk verhaal over een mysterieuze autodief en auto-inbreker in Heinkensand. De inwoners zijn in de ban van de man of vrouw die onder de naam Polska al weken briefjes achterlaat in de auto's die hij of zij gebruikt. Ook de auto van Suus van der Brink, daar lag ook zo'n briefje in. Thanks for using kusjes Polska, met een knipoog. Je maakt gewoon een beetje een grapje van mensen, zeg maar. Je wordt eigenlijk een beetje in de zeik genomen. Dus dat vind ik dan wel een beetje jammer met dat briefje. Ik merk wel een beetje strijdlustigheid van iedereen van wie is het en we moeten hem vinden en hij moet gevonden worden. En gewoon boos ook, gewoon, ja. Het hele verhaal en waar Suus haar auto uiteindelijk weer terugvond vind je online op onze socials, de app en op onze site. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een heel fijne woensdagavond.